Er wordt fanatiek voetballen, zelfs bij famkes onder de 12 jaar. Ook al gaat het om een clinic, onder leiding van het vrouwenteam van SC Heerenveen. De ambities binnen grut bij Fiat. De belangrijkste betingst van succes van vrouwensvoetbal is nevens trainer Jouke Dantuma dat het serieus naam wordt. Die hele soort vereniging is het vijfde jaar onderween. En bij ons kregen ze eigenlijk dezelfde privileges, naar praat ik goed dames in, als de heren. En ja, een hele goede PR eromheen, een eigen website. Elke wedstrijd fotografen mij, altijd een verste verslagjouwer erbij. En dit soort evenementen organiseren. Ja, er wordt wel serieus met ons omgegaan. Het is niet zo wat je vaak ziet dat de heren een beetje voorgetrokken worden, zeg maar. En hier wordt het wel een beetje gelijk. En, ze behandelen het damesvoetbal eigenlijk net zoals het herenvoetbal. Vrouwelijke leden komen uit de hele regio van Ljouwert tot het Greensloonwaai. Elissa Halbesma is oorstapt omdat ze ambities had. Ik zat eerst bij Bekwik Dokkum, maar daar speelde ik op half veld. En een vriendin van mij die voetbal ook bij mij het eerste. Die vroeg of ik hierheen wou, want gewoon potentie om inderdaad hoger op te komen en een gezellige club. Ja. En hogerop komen ben je niet tussen, hè? 2 keer gepromoveerd? Ik ben 2 keer gepromoveerd en nu spelen we dan landelijk. Nou, de eerste uitwedstrijd is al naar Denkspelo, dat is 230 kilometer rijden. Dus ja, dat ga je wel, omdat de schaal lichter is dan bij de man, maar ze een hele enge rijden om op hoog niveau te voetballen kennen. Ja, Gelderland moeten we verschillende keren heen. Ja, het wordt wel ver reizen, maar ja. Als je hogerop wilt komen, dan gebeurt dat. Ja, dat hebben we er wel voor dan. Dat hebben we er wel voor over. Het doel is om binnen 3 jaar in de haatklasse te spelen. Naast clinics is er jood op het mega meiden voetbalspektakel nog een gasttraining door John de Wolf en een wedstrijd van Fiat Vrouwen tegen het vrouwenteam van SC Heerenveen. Ja, goed zo.